wat er daarvan houden, ja, dat wie hem alles. Het wie een speciaal hinder. Zijn hier komt er nooit weer. De mesken bij Oeltrup. Smoekenvjelden, workerijkers, een zee van hinders. Friesland is ik hinderlanders. Net alleen nog Frieske hinders, we draven ik. En toch weer de verrassing dat er in jongetje 74 en in jongetje 87 dat de draver van het ier van heel Nederland uit Friesland kwam. De laatste dat wie Action Squatter. Beter hinder had het nooit in Nederland west. Maar hier in de mesken, je wie de grote verrassing van de Santegerieren. Een Lietsborkerijke, 20 kei. Een Lietsmansjik, Walter Huisman. Maar hij was groot bij Mistral Nora. Het verhaal van twee dravers van het ier is dat ze op een aparte manier bij de baas komen. Action hier in Engwerden en Mistral Nora bij Walter Huisman. Nou, die boers me bellen me een keer op dat we hadden een beetje te koop en zo. Maar fijn dat gebeurde niet. Dus ik tegen hem, ik zeg, we moeten voor het oude bokje hebben. Toen vragen er 4000 gulden voor. En toen heb ik eerst geïnformeerd wat bloed er erachter zou zijn. Dat bloed was waardig goed. En dan, de andere morgen heb ik hem gekocht. Ja, 4000 gulden. Voor 4000 gulden, ja. Dit zijn de lente die Mistral Nora heeft gewonnen. Ja, maar dan moet er een van een parkoer bij wezen. Nou, zo zoeken. Ja, hier is hij. Walter Huisman is verstoorn. Zijn vrouw weer doet de stiepen van haar man. Ze had nog altijd de plakboeken en de foto's. En mij haar dochter vertelt ze oer haar man en zijn Mistral Nora. In de booster kwam, ik was bij ze gebied en toen zouden de heen omkou. Maar ja, toen zeggen Mistral Nora daar ik erin. En, nou ja, toen, ja, waarom, ik weet het ook niet. Ja, maar toen zei ze al, nou, ik ging er weer heen, want dat hinder wil ik haar. Want dat vond ik zo'n prachtig beest, hè. Ja, pure tafel eigenlijk, ja. En die kool ik wel kan? Nee, kou er nooit kan. Dat hinder alleen? Ik het hinder alleen, ja. Ik het hinder alleen. En eens giet mij Action Squatter precies zo. Zat ze hier iets om een keukentafel zitten gaan, zij ging er nou ik weer even zitten om erover te praten. Pikeur Appie Boska en de beide eigeners, V-keertman Elke Kruus en fokker Evert Gaastra. Ze weet het nou wel, verkeping van hinders in Pessen. We hebben de hinder heen gegaan en we zijn, we praten al 10.000 goons en verder gaan we net. Maar die hinders kwamen al dik 15.000 of 20.000, dat was een beetje te gatig. Dus, doordat je koopman bij je hebt, we komen net zonder hinder toe, dat moet je net op berekenen. Al een paar keer hier voor het plakkilt, dat we de ene laatste bierder, hier 3 hinders, dat ik hier 3 gonen verzinnen. Ik denk, nou, deze meid is net voor niks. En we hebben daar een hinderke, hè, dus, maar die misdattel stut ik de haan op, dat we met 4.000 gonen, maar er weer nooit een bierder weer. Miss Dattel, die ging je nog nooit zo. Nee, maar we vonden het wel een mooi zwart hinder. Dus ja, dus kijk maar vooral in de eerste opslag. Miss Dattel wie de mem van Action Squatter. We gaan weer om naar de mesken, naar het oude borkerijke van Walter Huisman. 20 kei, meer net. Ja, 2 hinders. Oh, hij had altijd 7 hinders gehouden. Als liet jonkje, ja. Dan weer erbij, als in orde weer geen boer, maar dan gaan we naar de boer. En dan hier die hinders en dan gaan we op een rijletterbak en dan kwamen ze op het hinder. Had er wel eens verteld. Hij zei, want ik vond dat zo prachtig, hè. En dan weer er altijd bij die boer natuurlijk, want hij mocht er hinster rijden. In Oortrup ben ik oud-ondernemer Sjoerd Eppinga. Via zijn zwan die dik hinders hingen, waar er maat van Walter Huisman. We zijn hier, maar de klompjes.
Een overaltje aan. Ja. En maat van Mistral Nora. Je kan nooit zeggen, dit is het beste, maar er is een keer op 5, 6 koers. En dat, wie met deze, ik zei, hij woont op plaats 3 en naar de oren. Ik had het ook niet gezien hoor, volgens mij is het geluk. Ik heb dat getroffen. Hoe zegt hij nou dat Mistral Nora zo goed wie? Ja, dat kan ik jou ook net vertellen, want hij had er sabbrood mee bezig geweest. Want hij houden en sloeg alles stik. Toen er een varkenzulke hier. Hinder? Ja, alles. Zij had wel eens stond te goelen, want toen zei hij wint het net van me. Nou ja, dat had ik opred. Maar ja, het is zo'n wel eens wat, nou ja, dan moest er hem aanpakken en alles dan. Want ik weet wel, toen hebben we een keer naar België geweest te draven. En toen mocht mijn man hem net rijden, omdat er dan een zoveel overwinning zie. En toen zit Bonne de Jonge achter uit de Oranje Woud. Maar die sloegen zo van elkaar af. Nee hoor? Ja, zagen mee weer toen. Ja. Maar ja, hij had weer eerst verschrikkelijk iets. Ja, dat weet ik nog best, ja. Ja, bij Steen te Goelen? Ja, dat weet ik ook op je zijde, want dat vond ik net leuk natuurlijk, dat hij hem zou proberen, joh. Ja. Beleren, nou dat kwam goed. En doe trainen. Maar ik dat wie oors als oors bij Mistral Nora. Ik kan even zeggen, hij moest misschien een oud karken door de bergs. En nou ja, toen ik was een keer verkeerd. Ik was dat eruit door de kaprijk af. Maar hij weer net benauwd. Ja, maar dat karken wil je ook karken? Mijn karren, ja. Zo'n lichtkarken dat door die berm de blauw niks van hoort. Daar zitten we zo ik zo gegoten in. Op de berm, tussen de snelweg en de Ventweg, 1 wiel op het asfalt en 1 op de pollen, maakt Mistral Nora zijn kilometers. Het verkeer raast links en rechts voorbij. En misschien is het juist wel daarom dat deze 3-jarige ruin nu reeds immuun is voor alles wat er rondom hem heen gebeurt. Ik word een kracht dat beest hier. Maar ja, hij week aan machtige zinnen. Hij wou wel voor hem, maar hij moest zoeken en aai overheen, hè? Klappen aai. Maar was vergeet het net, ja, hoe je net denkt. Zoeker en aai? Ja. Dus ja, het zo, ja, misschien ook nog ik ben nu weer, misschien nog ik ben het zesde maand, maar dat wie altijd niet zei, hè? Het hindert niks. Had er altijd naar duim deed gaan, dan maar altijd een zoeker en aai mij, want hoe voelde het voor net aan. Ja, ik hoor van alles, lange afstand en korte afstand. En goed te regelen. Hij wist precies waar het blijft met hem ging. Hij wou winnen. Hij kon denken. Ja. Dat zeg ik, hij weer dan net te houden, zo heftig weer om te winnen. Het tempo van de koers ligt vrij hoog, maar Mistral Nora zit rustig in de wachtkamer. Giel van der Tocht kent de formidabele kracht van de jonge ruin en wacht zijn kansen af. Bij het ingaan van de laatste bocht heeft Margita Itenska het beste gegeven. Piqueur Dapper spoort de merrie aan tot het uiterste. En dan, met nog 300 meter koers, komt de aanval van Mistral Nora. Zonder zijn loop maar 1 pas te verleggen, zonder 1 moment maar iets van de prachtige cadans te verliezen, sprint hij over de boeggestreden Margita Itenska naar zijn 18e overwinning dit seizoen. Een wonderbaarlijk paard. Nou, hij weet maar inderdaad wel van, oh ja, doe best van Mistral Nora. Je waren beroemd. Ja, toen al, ja. Ik toen al, ja. En ik bij je thuis kwam zijn hulpproductie en ik de hulp daar aan ons aanren. En ja, die kwam even op mijn bord en die kwam even zien hoe hij zei het hinder trainde. En ja, dat was wel een hele mooie tijd. Ja. De draverij binnen Nederland verzeld wat elitair. Ik was op Duindijk en daar kom ik aan zetten met Mistral Nora. En ik stond daar met mijn klein blauwe overaltje en een gele klompen aan. En de mensen met een zwarte hoed op en paraplu's. Maar van de laatste bocht daar komt Mistral Nora aan. En Mistral Nora die won de koers. En dat zei ik, die mannen die keken me niet eens aan, want ik was maar een gewoon boertje van buiten. Dus maar lekker, Mistral Nora pikte toch lekker die prijs even. Je man weer een mansje van een overalsjongen en een klompen. Ja, hij had hem nooit uiteindelijk om verloren, hè? En die meesten kwamen er al hier in... Ja, al hier in het pak, want eerst zei hij er raar op, ja? Ik zei, er was raar op, maar hij had hem er nooit om verloren. Nee.
Maar dat liet ze boerke won wel 160 toeren goenen met de beer van Ureterp zat het hinder neemt waren. Nou, daar zijn we maar net op praten. Je bloedt nooit volgen hoor. Nee. Nee, dat is altijd zo. Maar de belastingen net wijzen dan. Nee, maar het kost een soort, maar, Ja. maar deze bracht nou wel wat op. Ja. Ik zeg maar zeggen. Jawel. Ja. Nou, een nieuwe stal van Mr. Noor gemaakt en zo. Nou, en Dat is de nieuwe stal en daar dat is de oude. Daar ligt de oude. Ja. Ja. Daarom ben ik nou een box maken van doen in het begin. Toen ging er nog maar een box. Nou, het hinderkoot zou wel naar boeten stappen. Maar er winnen volle meerkosten. Al dat reizen naar de baan, likkers je net duindicht. Een piqueur in Hieren, Giel van der Tocht. Eens koert net uit, maar ja. Hij had een keer een boordhandel van 150.000 kronen. Goede krijgen ervoor. Dat wie doen een heel soort geld. Ja, maar hij deed net. In 3 jaar tijd heb ik 170.000 gulden gewonnen met Mr. Nora. En er is niks meer van over. Alleen dit bankstaal heb ik nog. En dat heb ik al 1 keer bekleed. En dan zou ik het nog 20 keer bekleden. Dan gaat de deur niet uit. Hij heeft liever de kop. En dan is hij het allerbeste te regelen. Maar zoals hij hier staat, zie je het niet aan hem hè, dat hij vervel is. Nee, dat zegt de Giel van der Tocht ook. Dan kon er niet naar 5 toetellen, zegt hij. Maar hij zei in de koers, dan kan hij wel tellen, hoor. Zei. Hij start als een waanzinnige, maar ja. Ja? Ja. Want dat kent hij, hoor. En voel je je happy achter hem in het parcours? Ja, hij wil wel eens, weet je waar ik last van heb? Eén hand Net zonder zoals punten. ja, 1 hand. In de Wolvenga. Ja. Ik denk, nou, mijn armen worden een meter langer. Jongen, wat schudden die er aan, zeg. Ja? Maar weet niet van stoppen, hè? Nee, er zit enkel maar een vooruit op. Op 10 november 1976 was de laatste koers die Mr. Noorden gelopen heeft in Hilversum. Want op het terugreis raakte ik in slip en ik raakte van de weg af. En ik deed een paar slagen over de kop en op een kop in de sloot en met de wielen omhoog. En ik had de eerste dienst door, want ik greep naar boven, toen zat de pook boven. Ik had er een vleug uit en ik keek daar naar Mr. Noorden, maar Mr. Noorden lag over de sloot. En die had zijn nek gebroken en hij was op slag gedood. Misschien een rare vraag, maar houden je man van Mistral Noren? Ja, nou. Ja, nou. Had er daarvan houden, ja. Dat wie hem alles. Ja. Ze kon mij goed doodmaken, net zo goed als het paard. In vreegad dat ik nog wat van hem aankom. Ja, als je het bij mij daar zag. Toen krijg ik bij weer. Zo'n paard als Mr. Noord krijg ik nooit weer. Dat gebeurt maar 1 keer in je leven. Het wordt tijd dat we naar Eng werden gaan en krijg en Jereveen. Nee, Evert Gastra, Appie Boska, Elke Kruis. En van Zels naar Exins Quater. Ze wie almachtige Steve Kopper, dat weer van de Heiterskant. En ze wie je verhuizen op Mjonne. Gingen ze voor Karel lezen, ik kon ze nooit weer oranje krijgen. Mijn been weer naar Lietsie stond hier boven voor het raam. En ik denk, nou, doe je steen of dan krijg je een pakje sodemieter. En nou, we slaan helemaal net goed. Maar ik heb ze een paar tikken doen en ik heb wat rare woorden zijn. En het had misschien ook wel 20 minuten duren. Maar ik heb ze oranje kregen voor de zulk. Mijn been weer hartstikke lullig. Omdat ik wat wreed wie en dat stiert raar natuurlijk. Ze had van mij nooit een verkeerde voet zetten. Ik zit hier in de auto en Appie Boske weer op een baan, dat Lietse baan hier. En die actie had hij dan dacht van, ik heb mijn ochtend in huis gaan naar huis.
Maar als ik dan tuterde met de auto, dan wist ik dat de baas op paas stond en dan ron ze terug. Ja, maar de hinder kan je net denken. Nou, meisje, een hinder, die zeggen dan een hinder een mens kan je net vergelijken. Maar een hinder die heeft toch meer verstaan, laten we het maar nemen. Die heeft meer verstaan als de meeste beesten. Hans Wieper, ijsvogel, die zei dan een keer, je ziet verslagen op de radio, dat je kon een glas bier op een rij zetten en daar kwam geen drup uit. Daar voel geen drup uit, bij wijze van spreken. Zo makkelijk rond het hinder. Wat weer de eerste gedachte toen ze hem zei? Ja, een kleurke, hè, zo'n reetskimmelke, ja. En dan gaat met warm, hè. Die ene weer wat donker en wat lichter, maar ja, een kleurke heeft altijd wat apart. En dan is er een geweldige strijd met Action Squatter die de leiding neemt. Action Squatter met Saans Boekelte, die gaat aan de leiding voor Raymond Boekelte. En Great Singing, die komt dan aan de leiding op de derde plaats. Mijn wie donker, wie aan de zwarte kant. Maar ze wie de heid, dat wie ik een skimmel. Ja. Dus dat is sterk. En zat we aan de kamer dus een skimmel uit. Ja. Want dat kan van de heidskant. Ja, maar de kleur weer dus wat lichter als de meeste hinders. Ja, een skimmel, wie net volle skimmels. Ik ben nu nog net volle skimmels. En een skimmel valt altijd op. Action die we altijd een beetje soer. Thuis ik word een beetje. Eerder was het wat in de neken. Maar verder is squat van hinders, zou ik nooit slaan. Hè. Maar een beetje soer wie is altijd wel. Ik begin weer wat wijs met letter is. Ja, zo in de verrichting wel altijd weer super best koers in. Hij wil altijd voorop rennen. Ja. Waarom wil er ook voorop rennen? Hij wilde wat narig en hij wil het vertrekken koers en daar moet je van profiteren. Ja. Zo, de kracht van het beest en mijn meest nikkels en sommige met alle wedstrijden wel, met elke sport wel. Waar je het beste moet je van profiteren en dan hoe je er net voor buiten rijden. En je kan zelf bepalen tempo, hè. En Appie Boska maar hing, jongen, om in te houden? Ja. Nou ja, ik misschien een beetje show bij, hè. Dat, van zoveel hek naar in de hand, dus, hè. Ja. Maar het doet niks, de action weer vrij pittig, die wil altijd in de kop hebben. Hoe meer het bed, hoe narig en hoe meer dat ze woe, gretig blanzen. Zie dat is de clue. Dus een ding met het bed opbieden? Ja. En dat we gewoon dat we haar klassen zijn, we gewoon in de bed aan vechten. En dan ben ik wel van sommige hinderen doorgaan en dat bed los, en dan staan ze stil, houden ze op. Maar deze gaan altijd terug. Appie lei plat op elkaar en altijd min, dat weet ik net. Maar hij riet hem zo dat Noord dacht altijd nou het alles oer, wie het misschien het hier is. Op 30 augustus in het kampioenschap van Nederland over 26. Die auto's zijn dan pakt het bed op en dan woer ze. Ze wil die auto wel opeten. Ze was gewoon op duin, en die man zei dat de snelste hinder achter de auto die staat er. Een vere bracht, die nummer 3, maar ik zie aan de buitenkant. En die man zei alleen maar naar de binnenkant. En ik zie na achter de auto plat op elkaar. En die Noord-Joen die staat er, zo later ik al. Ik zie die Noord-Joen, ik kan nooit zo snel hinder achter de auto gaan. Bij het ingaan van de laatste bocht laat Appie Boska haar alleen maar los. En onder het altijd onbewegelijke hoofd en lichaam beginnen de rappe draversbenen gewoon te versnellen. De machine draait nu op volle toeren. En het gat wat dan wordt geslagen is formidabel. In enkele seconden wordt de afstand tot het jagende peloton vergroot naar 10, 20, 30, 50 meter. De top van de Nederlandse draverselite wordt geslagen, ja vernederd. Action Squatter wint niet alleen het kampioenschap van Nederland, maar verbetert het koersrecord naar 1:16.2, ja, over 2600 meter. Wat mij opvoer weer dat hij hem alle drie orenkoers nam als van de mooiste koers van Action, zeg maar zeggen. Maar wie er eigenlijk wel een mooiste koers van Action? We hebben zoveel koersen gehad van Action die het heel mooi weer. En als dan hier vraagt wat weer dan de mooiste, dat is natuurlijk heel moeilijk. We zijn beiden en ik pak de kop en ik rijd heel langzaam. En die man komt naast me oorlog op. En die houdt de gas. En het heel naast me, ik ga ook een gas. En dan gaat die man weer achter zitten en dan neem ik hem weer om. En dan gaat het speltje wat, dan geef maar de voorlaatste bocht. Een Finse ridder weer op Zweeds. Ik ga er wat mopper in een skelde die wat. Ik kon het net goed verstaan, maar ik weet dat die zagrijnig weer. Die jongen, de laatste bocht en dan riek ik zo bij hem bij. Maar dat is ook prachtig. De grootste beleving is dat we in zou vallen natuurlijk. Dan heb je een hele happening. Nou. Het mooiste heb ik gevonden toen ze als 4-jarige in Duitsland Everyway versloeg. Dat was de eerste keer dat ze het buitenland rond. En dat was Jacquemulder zijn hinder. Dat hinder hier toen ongeveer zowat ik meen van een ton of 6 liet ze miljoen af verzinnen. Die van nu hier, die is een ton verzinnen. En die versloeg haar. En dat vond ik het allermooiste. Ik had er om eraf, maar de beker in de loft.
Tja, we hebben enorme succes ermee. Dat in de Lendertrek Wolviger rond. Dan in de 4 Rij en Dik Sint Stergon. Het spreekt zich enorm om hier in Friesland. Je moet mij dan net vertellen dat als een hinder wint, dat er dan ineens al je mensen heen komen? Nee, dat wie van tevoren al. Als ze rennen moest, dan wie daar. Toen in die tijd, dan is het een volle bak. Dan wie er 3.000 mensen en die gaan gewoon action zien. Er waren altijd dus kraan. En Joeten, daar ben natuurlijk, nou, ik goeie hinders die lieke hut op naar hut rennen, maar een action weer iets apart. Daar ging heel Friesland ging er mee heen. Ik denk de drogste keer van de giganten, al die video's, zoals middenterrein ook mag niks. Dus helemaal geen plak in heel veel zo'n middenterrein staan duizenden mensen, die verschrikkelijk. Ja. Het kon lang net te staan. Nee. Het is gekkabel. Ja. En uit een soort zucht van, ja, wat moet dat een keer zien? Ja, nou ja, de meesten moeten daar in mijn meisje natuurlijk, want het wie toen s'avonds zelf, we meen toen al haast af, de meesten meen, nou het is zo'n beetje de beste van de wereld, zo wat dachten ze. En dat was Sjen, hè? Hebben we schoot met action verzinnen? Ja, nou ja, 3 miljoen. Ja, gaan ze dat, hè? Ja. En letter de vakkerij dan een beetje natuurlijk. Hier heb je een prachtig hoekje, hè? Het is geweldig. Ik veel meer een keizer op zijn eigen groen. Ik ben vroeger boerenfeind geweest en nu ben ik eigen baas. En wat dat betreft krijg ik ze tevredenheid maar hebben. Even Gaaster, die bel ik op. Ik zei er bij de meesten voor. En die willen action kepen. En wat men we ervoor vregen? Nou, toen zei even Gaaster ze mij elke 30.000. Nou, ik zei ze even jongen op het moment. Wat is dat dat het even? Ik zei 100.000. Nou, hij zei, regel het maar. Toen praten we ook dat ze hier dat snijden tolle worden de tijd om het hinder aan te nemen. Maar mijn vrouw en mijn beide oudste famkes die winnen naar Tween en ik kom thuis. En ik zei, van mij die het Emming geweest met een paar Buitenlanders voor action. Nou, die winnen poer razend. Nou, we zijn, wist wat, als ze het nou net nemen, dan is je nooit weer te koop. Zo praten we ook. Je wil het net geloven, maar de snijden ze net bellen en de mensen, dan weet ik het net meer, als het de mensen op de tiers weer en dan belt Emming om het hinder. Ik zei, we hebben uitpraat dat snijdt die jongen, het is net met de koop. Het had alle geluk van de wereld geweest, toen vinden ze kwijt geweest. We hebben nooit geen geld vervregen, we hebben nooit weten wat ze werk is. Maar voor hun wie het alles. Sanien komt er nooit weer. Ik zei een paard dat mis nooit krijg ik nooit weer. Tussen staan. Goed zo. Dit wil ze altijd wel, hé. Ik was al een tijdje ongerust. Ik had een knobbel in mijn borst. Is dat een beroep? Kijk eens goed. De onderzoeken waren meteen al heel onprettig, want ze halen een stukje uit je borst en het doet heel veel pijn en je bent bang. Dus ik vond het heel eng. Ga je mee, Jut? Ga een flesje geven. Kom maar. En ook de diagnose uiteindelijk dat het toch een vrij agressieve vorm was en dan in een gevorderd stadium. Het was een heftig bericht. Kikkeboe. Vooral de combinatie met dat ik zwanger was, vond ik moeilijk. Want ik dacht, oh, en dat kindje komt straks wel. En kan ik er helemaal niet voor zorgen als ik chemokuren krijg. Want ik had het doemscenario van veel overgeven, heel ziek zijn. En vooral op korte termijn vond ik het een heel moeilijk perspectief. Ik ben best bang om de borstkanker door te geven. Ik heb 3 dochters. Hè? Ik heb toch 3 kansen om een erfelijke ziekte door te geven. Als ik een zorgeloos zie spelen, denk ik wel eens van... ach, konden jullie maar nooit iets weten van dit. Er was met mij niks aan de hand. Ik was vrolijk, ik was gelukkig, ik was gezond. Dan blijkt je kanker te hebben. Dan krijg je allemaal behandelingen. Nu zit ik in een medicijnenkuur. En eigenlijk voel ik me constant niet fit. Door een behandeling. Dat voelt soms best wel raar. Ik ben niet uitbehandeld omdat ik een hormoonkuur volg. Dus dat betekent dat je na je behandelingen in ieder geval 5 jaar lang medicijnen moet slikken. Daar stap je aanvankelijk heel naïef in. In de zin van, oké,
Ik heb chemo's gehad, ik heb bestralingen gehad. Je weet precies de hele tijd waar je aan toe bent. Hoe dat proces verloopt. En fijn, nu ga ik nog 5 jaar pilletjes slikken. Maar dan blijken die pilletjes eigenlijk wel heel veel bijwerkingen te hebben. Heb je een tussenuur? Ja. Goedemorgen allemaal. Ik geef les en dan moet je bijvoorbeeld veel zaken op het bord schrijven. Je gaat opschrijven direct. Dat lukte bijvoorbeeld niet meer, want ik kon mijn arm niet omhoog krijgen. Ik had ernstige problemen met mijn concentratie. Dus bijvoorbeeld het aansturen van een klas had ik toch best moeite mee. Als in de ene hoek iets gebeurde, dan kon ik niet even terugschakelen naar iets wat ik moest vertellen. Parate kennis bleek weg te zijn. En op een gegeven moment heb ik daar hulp bij gezocht in de zin van dat ik 5 keer een gesprek met een psycholoog heb gehad. Gaat het nu weer goed? Ja, een beetje. Die gesprekken hebben me absoluut geholpen in de zin van dat zij echt heeft laten zien dat je een stapje terug moet doen. Dat je niet vast moet houden aan de Jannie die je was, maar moet gaan kijken naar de Jannie die je nu bent. 1, 2, 3. In 2002 is voor het eerst kanker geconstateerd in mijn rechterborst. Een borstbesparende operatie is het gevolg geweest. In 2009 opnieuw borstkanker. Nu links, borst eraf. 20 klieren zijn ook nog weggenomen onder de oksel. Ik moest, en ik heb het ook gedaan, 5 jaar pilletjes geslikt. Tamoxifen en later kreeg ik Arimidex. Ik werd zo labiel en zo... ik was niet van deze tijd eigenlijk. Toen dacht ik, nou, dat ligt aan die pillen. Dat kan nooit anders, ik hou ermee op. En toen kwam ik na zoveel weken bij de dokter. Nou, hij zei van, u zal het dan mee moeten. Ik zei, maar als ik zo moet leven, dan doe ik het niet. Nou ja, toen kwam dat mijn kleinzoon, die zijn stem hoorde ik steeds. Oma, mag ik bij je logeren? En toen dacht ik, ach, wat is dat ook wat. Zo'n kind niet eens bij oma kan logeren. Als oma er dan niet meer is.